de nieuwe raadspensionaris van Holland en West-Friesland. De edele hoogmogende afgevaardigde uit Dordrecht, de heer Johan de Wit. Dank u. Als regent van de Prins van Oranje denk ik dat ik namens alle afgevaardigden spreek als ik zeg dat wij verheugd zijn met onze nieuwe voorzitter uit het machtige Holland. Ja. Zeg maar gerust opgelucht. Ik zal in ieder geval beter slapen nu ik weet dat er een man aan het roer gaat staan die de belangen gaat behartigen van alle gewesten. En niet alleen die van zijn eigen staatsgezinde vriendjes. Ik neem aan dat de heer Kievit wel boven de partijen staat. Ik dacht aan de Prins van Oranje. Oh. En hoe kan de prins boven de partijen staan als hij niet eens tot aan mijn navel reikt? Orde! Orde! Het woord is aan de afgevaardigde de Wit. Ten eerste ben ik verheugd dat de edele afgevaardigde Kievit geniet van een goede nachtrust. En om op uw vraag terug te komen. Ik begrijp uw zorg. Ja. Sterker nog, ik denk dat er niemand is in dit land die u beter begrijpt dan ik. Mijn vader werd ooit gevangen gezet op slot Loevestein, omdat hij het niet eens kon worden met de prinsgezinden. Zo heb ik ervaren hoe het is om te leven in een land waarin men niet mag denken wat men wil. Is dat een land waarin u wilt leven? Ik niet. En ik denk u ook niet. Dus laat mij u een vraag stellen. We leven in een land van kooplui. We varen met een vloot van 20.000 schepen over de wereldzeeën om overal zaken te kunnen doen. En in de handel werken we als Nederlanders allemaal samen. Om een goede prijs te bedingen, om elkaar te helpen in nood. En wat denkt u? Heeft dat gewerkt of niet? Ja. Ik zie dat sommige afgevaardigden nauwelijks meer in de bankjes passen. En dan vraag ik u, als u in de Oost of in de West zaken doet, doet u dat dan als prinsgezinde of als staatsgezinde? Nee. En waarom denkt u dat de Engelsen onze aanvoerroutes blokkeren? En onze handel proberen stil te leggen? Is dat omdat u prinsgezind bent of staatsgezind bent? Nee. De Engelsen willen oorlog met ons voeren omdat wij Nederlanders zijn. Vrije Nederlanders. Want in de ogen van de grote koninkrijk is ons kleine landje te rijk, te succesvol en te vrij. Want we zijn ook nog eens een republiek. Waarin het eenieder vrij staat om te leven zoals men wil. Het is een land waar we zelf uitmaken hoe we God aanbidden. Waar geen enkele leider belangrijker is dan het land zelf. De Engelsen gunnen ons die vrijheid niet. Ze worden bang van die vrijheid. Omdat wij bereid zijn te sterven voor die vrijheid. Dat is het. Omdat we die vrijheid met ons eigen bloed hebben betaald. Daarom, en ik vraag het u. Heeft niet ieder van u een familielid verloren tegen de Spanjaarden of de Engelsen? En was dat staatsgezind bloed of prinsgezind bloed? Nee. Dat was Nederlands bloed. Dat was ons bloed. Dit is ons land. Het is een land dat we zelf op het water hebben veroverd. Een land waar we ons geluk zelf verdienen. Door de handen uit de mouwen te steken. In de dorpen, in de steden, in de havens, op het land. Ook willen vechten voor die van een ander. Dat is de band die de 7 pijlen in de klauw van de Nederlandse leeuw samenhoudt, mijn heren. Dat is de band! Uw vrijheid is mijn vrijheid. Een vrijheid die ik tot mijn laatste adem zal verdedigen.